Heb je wel eens gehoord van Siren Head? Dit internetmonster is de laatste paar jaar te zien in vele video's die viraal gingen. Hij lijkt overal op te duiken. Er zijn veel waarnemingen van dit griezelige monster geweest en vandaag zullen we ons over deze kwestie buigen. Amazing! Woohoo! 10. Siren Head. Siren Head bestaat al een paar jaar op het internet en is een deel van de online traditie geworden. Siren Head is een groot vleesachtig wezen met twee luidsprekers aan zijn hoofd, gemaakt door kunstenaar Trevor Henderson. Het verschuilt zich in de bossen en maakt onaangename geluiden. Af en toe zijn het vervormde radioberichten of vreemde muziek. Soms zijn het verontruste mensen die om hulp roepen. Siren Head is de nieuwste obsessie van het internet en doet zijn intrede in videospelletjes en zelfs op TikTok. Terwijl de magere, gezichtsloze figuur die Slenderman heet, die door mistige bossen volgde, eerder het internet in vervoering bracht, is Siren Head het nieuwste fenomeen van het internet. Het heeft veel gelijkenis met Slenderman, maar toch vind ik Siren Head enger. In virale TikToks, fan artwork en spelmods, waaronder eentje van Fallout 4, het reizige schepsel is overal te vinden. De kunstenaar Trevor Henderson staat bekend om zijn creaties van de meest verontrustende figuren op het internet. De ontwerper beweert dat Siren Head geen hoofd heeft. In plaats daarvan heeft hij twee luidsprekers, één aan elke zijde. Zijn armen zijn ook even lang als zijn lichaam. Op dezelfde manier wordt beschreven dat het fictieve personage tijdens de jacht passief en onbewegelijk is. Dus, is Siren Head echt en wie of wat is Siren Head? 9. Bestaat Siren Head echt? Siren Head was oorspronkelijk te zien op de Instagram-pagina van Trevor Henderson in 2018 en werd gemaakt door de Canadese illustrator die gespecialiseerd is in het maken van griezelige wezens. Het schepsel, dat een reizige, magere gestalte heeft en een hoofd dat uit luidsprekers bestaat, kondigt zijn aanwezigheid aan met het angstaanjagende geluid van, je gaat het al, sirenes. Siren Head is een door Trevor ontwikkeld fictief personage zonder geschiedkundige of mythologische herkomst. Dus nee, je hoeft niet bang te zijn dat je volgende wandeling door het bos onderbroken wordt door deze grote moordende luidspreker. Siren Head werd na zijn debuut in Fallout 4 bekend. De pas ontdekte populariteit van de angstaanjagende figuur is misschien te danken aan zijn opname in een versie voor het populaire videospel Fallout 4. De update introduceert het slungelige wezen als een monster dat bewoners volgt van een atoomschuilkelder en dat jij probeert te verslaan in het spel. De PC-versie van het spel, eenvoudig Siren Head getiteld, is ook verkrijgbaar. Markiplier en Jacksepticeye, twee populaire YouTubers en gamers, hebben het spel op hun kanalen gespeeld en gaan dieper in op de inhoud en het achtergrondverhaal van het wezen. 8. Oorsprong. Het eerste bericht waarin Henderson Siren Head worstelde, had het volgende bijschrift. Ze was met haar man op vakantie en ze waren onderweg begraafplaatsen aan het verkennen toen ze het monster zag, luidt het bijschrift waarin het wezen debuteerde. Oprijzend uit het oude kerkhof, zo groot als een oude macabere telefoonpaal, was dit een soort bizar kunststuk waar de autoriteiten geen weet van hadden? Toen ze uit de auto stapte, kwamen de megafoons op zijn hoofd krijsend tot leven. 9, 18, een kind. 17, verwijderen, smerig. Een zoemende, gedubte stem schreeuwde willekeurige woorden naar haar. Op dat moment kwam het met een schok in beweging en schoof de heuvel af in haar richting. Trevor Henderson is ook verantwoordelijk voor een aantal andere horrorwerken die viraal gingen, waarvan de meeste fotorealistische monsters bevatten die maar heel even echt lijken te zijn. Ze zijn als een soort achterhaalde jumpscare die meteen gedenkwaardig is, zoals Cartoon Cat en Longhorse. Henderson zei, ik hou ervan nieuwe stadslegendes te creëren. Evenals het gebruik van alledaagse ruimtes om creature design meer direct en onheilspellend te maken. Trevor heeft de Siren Head traditie de laatste jaren voortgezet door een beeld te vormen waarin enkele van de eigenschappen en de geschiedenis van het monster gedetailleerd beschreven worden en door verhalen te scheppen over zijn waarnemingen door de geschiedenis heen. Een van de berichten van Trevor over Siren Head luidt 16 juli 1995. Chet Gwecki wordt zwervend gevonden in de bossen van Tenured Creek in Noordwest Arkansas. Hij wordt opgenomen met lichte verwondingen en als hij ondervraagd wordt, beweert hij dat zijn vrienden meegenomen of gedood werden door iets groots dat door de bomen scheidt en hun stemmen nabootste. 7. Spelletjes. Sommige griezelige monsters werken het best als stadslegendes, maar Siren Head bleek een fantastisch personage te zijn voor een videogame. In de mist zie je eerst enkel zijn omtrek. Dan beginnen de sirenes te loeien. Het verplaatst zich langzaam, maar dat zorgt voor een nog ongemakkelijkere sfeer. Je probeert de willekeurige geluidsopnames te begrijpen, maar er is geen manier om het te ontcijferen. Het ontbreken van gezichtskenmerken creëert een verontrustende lege gedachte. Het spel van Undreamed Panic is verreweg het beste van het stel nieuwe Siren Head spellen. Het brengt op briljante wijze de angst over om achtervolgd te worden door het schepsel, evenals hoe de geluiden van Siren Head de geest van zijn prooi kunnen manipuleren. Het is een first-person horror game waarin je een middelbare scholier bent die probeert te ontsnappen aan de klauwen van Siren Head.
De vette scanlijnen en visuele vervorming in het spel geven de uitstraling van een oude VHS-band. Het lange, dunne lichaam van Sirenhead past perfect in de jungle. Het is onmogelijk om niet in paniek te raken en lukraak in de bomen te schieten, terwijl de krakende radio-uitzendingen en de door elkaar gehusselde muziek van Sirenhead door het bos zweven. Het geluidsontwerp is echter wat deze game onderscheidt. De geluiden die door Sirenhead worden geproduceerd variëren van woest dierlijk geschreeuw tot het gekraak van machineonderdelen die tegen elkaar schuren. Het spel van Undreamed Panic is een prachtige heruitvoering van het oorspronkelijke concept van Sirenhead. 6. Sirenhead op TikTok. Trevor Henderson had al een uitgebreide aanhang onder horrorliefhebbers, maar de bekendheid van Sirenhead bleef tot voor kort vooral beperkt tot de griezelige kant van het internet. Maar in de eerste week van mei postte kunstenaar Alex Howard een TikTok van Sirenhead die door een metropool wandelt en die miljoenen keren werd bekeken. Je hebt zeker zijn versie van Sirenhead gezien, een heel angstaanjagend stukje nepfilm dat perfect geschikt is voor een kort filmpje van 10 seconden. Het ging snel naar Twitter, het werd een internetmeme en de rest is geschiedenis. Maar de aantrekkingskracht van Sirenhead houdt daar niet op. Fans van het wezen zijn nog verder gegaan en hebben het in video's verwerkt en met CGI op TikTok gezet. Natuurlijk is dit waar de bekendheid van het wezen omhoog schoot, wat vragen opriep over het al dan niet echt zijn van het wezen. TikTok is momenteel een van de grootste sociale netwerken. Het is ook geen verrassing dat veel TikTok-gebruikers trends creëren die snel viraal gaan. Deze keer is de tendens echter een stuk vreemder. Onlangs zijn de muren van TikTok beklad met een vreemd horrorfiguur dat bekend staat als Sirenhead. 5. Alex Howard. Op TikTok werd Sirenhead op 30 april voor het eerst aan het licht gebracht door TikToker Alex Howard. Het duurde niet lang voordat het viraal ging. Video's met de hashtag Sirenhead zijn in de voorgaande 2 weken al meer dan 35,2 miljoen keer bekeken. Ook heeft het al meer dan 5 miljoen likes gekregen. Trevor, de bedenker, bedankte iedereen voor hun inspanningen om Sirenhead succesvol te maken op Instagram. Het personage is in ieder geval niet levensecht. Je hoeft je dus geen zorgen te maken over een monster van 12 meter dat loeiende sirenes produceert als je in het bos bent. 4. Meer Sirenhead waarnemingen. Sinds die eerste video is Sirenhead nog vele malen gezien op het internet, vooral op TikTok. Er zijn honderden Sirenhead waarnemingen van over de hele wereld. In de eerste video zie je Sirenhead door een verlaten landschap bewegen met dreigende wolken die boven hem verschijnen. Het ziet er erg spookachtig uit, maar het landschap lijkt niet echt te zijn. De tweede video hier laat een man zien die de trap oprent naar het balkon waar zijn vrienden zich bevinden. Je hoort hem roepen, wat is het, wat is het? Het blijkt dat Sirenhead is binnengevallen. Ze lijken zich er echter niet druk om te maken, want je ziet ze glimlachen naar het enge monster. 3. Sirenhead vanaf een afstand. De volgende video ziet er nog realistischer uit. Je ziet Sirenhead alleen in de verte. Iedereen die monstervideo's maakt, weet dat het beter is om onscherpe en onduidelijke beelden te laten zien als je serieus genomen wilt worden. Als je het monster van dichtbij kan zien, beseft iedereen dat het nep is. Daarom zijn alle beelden van Bigfoot en het monster van Loch Ness korrelig en slecht belicht. In de tweede video maakte iemand een verbazingwekkend model van het hoofd van Sirenhead. Deze TikToker is zeker zeer bekwaam en ik denk dat hij of zij zonder problemen werk zou kunnen vinden als special effects artiest in de filmwereld. 2. Sirenhead dringt mooi huis binnen. Deze video komt van TikToker BillyFX die maar liefst 2 Sirenheads heeft zien verschijnen in de mist vlakbij een prachtig huis. Het uitzicht ziet er geweldig uit en ik zou er zeker meteen intrekken als het pand verkocht zou worden omdat er de hele tijd Sirenheads rondlopen. De volgende video laat zien dat Sirenhead in de loop der tijd wat rustiger is geworden. In plaats van rond te lopen in enge bossen en mensen bang te maken met zijn griezelige geluiden, heeft Sirenhead wat kleren aangetrokken en heeft hij leren dansen. Zijn luidsprekerhoofd komt nu goed van pas. Nu kan hij het gebruiken om wat dansmuziek te spelen in plaats van de gebruikelijke sirenegeluiden en kreten van mensen. 1. Sirenhead in Australië. En tot slot zien we dat Sirenhead zelfs is gespot helemaal down under in Australië. Ik hou wel van deze video. Ik denk dat het een goede versie is. Sirenhead is vanop een afstand te zien en een deel van zijn langgerekte lichaam is omgeven door wolken. Het ziet er bijna echt uit. En net voordat de video eindigt, zie je een ander monster naar Sirenhead rennen. Het maakt het nog griezeliger. Wat denk je? Zou deze video iemand voor de gek kunnen houden door te denken dat Sirenhead echt is? Heb je ooit eerder gehoord van Sirenhead? Welke video vond jij de beste? Laat het ons weten in de comments en ik zie je graag morgen weer voor onze volgende video.